Is Erik Donker. Ik ben arts, klinisch farmacoloog in opleiding bij de sectie farmacotherapie van het AUMC, locatie VUMC. En vandaag zal ik met jullie een college doornemen over de farmacotherapie bij eczeem. Waar gaan we het over hebben? Allereerst zou ik beginnen met een casus om te kijken, nou, hoe kan zo'n patiënt zich presenteren met eczeem? En om een beeld te schetsen. En vervolgens gaan we het eerst hebben over eczeem zelf, de theorie erachter. Dus wat is de pathofysiologie? Hoe vaak komt het eigenlijk voor? Bij wie komt het voor? Met wat voor klachten komen ze dan aanzetten? En vervolgens gaan we kijken hoe we dit therapeutisch kunnen gaan oplossen. En dan zullen we kijken naar de niet-medicamenteuze adviezen en de medicamenteuze adviezen. En tot slot zullen we nog even terugkijken naar de casus, hoe we die zelf zouden gaan oplossen. En om te kijken of we het allemaal hebben begrepen. Nou, eerste casus. Pieter van 9 jaar komt op het spreekuur. Niet heel veel bijzonderheden, alleen als kleine baby heeft hij dauwworm gehad. En verder is de voorgeschiedenis niet helemaal relevant. En nu komt hij samen met zijn vader en vader vertelt dat Pieter eigenlijk sinds 2 weken aan beide armen huiduitslag heeft, die ontzettend jeukt. Hij krabt er voortdurend aan en daardoor slaapt hij slechts. En dat is waar vaders zich het meeste zorgen om maakt. En tot slot zet vader ook nog dat eczeem in de familie voorkomt. Nou, bij lichamelijk onderzoek zie je matig erythema en krabeffecten. En je conclusie is op basis van je anamnese en het lichamelijk onderzoek dat hier constitutioneel eczeem speelt bij Pieter. En dat is dan ook je diagnose. Nou, voordat we deze casus helemaal gaan oplossen, zou ik dus eerst de rest gaan vertellen. Eczeem. Ja, als we kijken naar de definitie van eczeem die wordt beschreven in de NHG, dan zien we een verzamelnaam voor jeukende polymorfe huidaandoeningen. En met polymorf bedoelen we dat er tegelijkertijd verschillende stadia zijn. En dat kan zich uiten in roodheid, uitdeem, papels, blaasjes, korstjes, schilvers en lichenificatie. Dus het is een heel breed scala, het heeft een heel breed scala aan klachten. En dit is het gevolg van een niet-infectieuze ontstekingsreactie van de huid. Oftewel, er zijn geen bacteriën of virussen bij betrokken. En het wordt veroorzaakt door intrinsieke en of omgevingsfactoren. Nou, allereerst, als je met eczeem hebt, maken we eerst een onderscheid tussen of het acuut of chronisch is. En bij acuut, dan zien we een onscherp begrensde erythematoze plekken met papels en vesiculae, oftewel blaasjes. En dit is vaak nattend. Die blaasjes kunnen opengaan en dan wordt het nat. Bij chronisch eczeem, wat dus al langer bestaat, zie je vaak door het vele malen krabben, dat de epidermis dikker wordt, dat er vergroving ontstaat van de huid, oftewel de lichenificatie, ook wel het olifantshuid genoemd, dus echt die stugge, dikke huid. En dat is vaak droog, met ook schilvering. En dit verschil tussen nat en droog, dat speelt een belangrijke rol in de therapiekeuze, waar we zo meteen over gaan praten. Dus dit is iets wat we moeten onthouden. Nou, er zijn ontzettend veel soorten vormen van eczeem. Ik denk bij iedereen wel bekend het allergisch contacteczeem of het irritatief contacteczeem. Allergisch moet je denken bijvoorbeeld allergie voor nikkel of bepaalde producten in make-up. En bij irritatief kan je denken aan mensen die heel vaak hun handen wassen of aanraken met de zeep of andere irritatieve stoffen. Denk bijvoorbeeld aan kappers. Seborrheïsch eczeem, ook een bekende. Uitzicht net iets anders, ook die erythema speelt daar een belangrijke rol. Maar je ziet hier ook wat meer gelige schilvering, met name in die neusplooi rondom de wenkbrauwen en in de haargrens, zoals hier op de afbeelding te zien is. En nog een ander paar belangrijk zijn de acrovesiculeus eczeem, met name de acro, dus in de handen. En het constitutioneel eczeem, ook wel atopische dermatitis genoemd, of atopisch eczeem. Maar er zijn er nog echt veel meer. Een paar zullen we nog tegenkomen in de volgende slide. Want je wil natuurlijk weten welk eczeem speelt er nou eigenlijk bij mijn patiënt. En we kunnen dat indelen per leeftijd. Als je een kind van onder de 4 hebt, is het eigenlijk altijd constitutioneel eczeem. Worden ze wat ouder, dan kunnen er een aantal andere bij optreden.
Hier zie je ook bijvoorbeeld numulair, daar hadden we nog niet over gehad. Dat zijn vaak van die muntgrote, ronde eczeemplekken, soms wel eens te verwarren met psoriasis. En worden we ouder, dan komen er nog nieuwe bij, bijvoorbeeld het hypostatisch eczeem, zoals je hier kan zien. Hypostatisch eczeem is eczeem dat ontstaat bij veneuze insufficiëntie. Dus dat zien we vaak op de enkels, dus onderin de benen. Nou, tijdens dit college zullen we verder met name stilstaan bij het constitutioneel eczeem. Dus daar zijn deze behandelingen die we gaan bespreken het beste voor. Nou, het constitutioneel eczeem, ook atopisch eczeem, komt in Nederland vrij frequent voor. Met name bij de jonge kinderen, bij de baby's. Zo'n 14% heeft constitutioneel eczeem. En je ziet naarmate we ouder worden, worden die klachten steeds minder en verdwijnt het op een gegeven moment ook. En van de volwassen populatie in Nederland heeft ongeveer 1-3% heeft nog last van zijn constitutioneel eczeem. Wat ook met de leeftijd verandert is, of zijn de voorkeursplaatsen van het constitutioneel eczeem, waarbij we baby's met name in het gezicht ziet en in het centraal van de romp, verplaatst dat zich met de leeftijd steeds meer naar de lichaamsplooien, dus de elleboogsplooien, de knieholte, soms nog in de lies of in de nek, zoals je hier kan zien op deze afbeelding. Nou, constitutioneel eczeem van de oorzaak, die weten we eigenlijk niet echt. Wat we wel weten is dat het ontzettend kenmerkend is dat de barrièrefunctie van de huid verstoord is. Dat is vaak aangeboren. En door die barrièrefunctie, nou, we weten dat de huid belangrijk is voor het tegenhouden van pathogenen, virussen, bacteriën. Maar het is ook belangrijk in het in stand houden van het lichaamsvocht. Dat je, als de huid kapot is, dan verlies je gewoon heel veel water. Dus je kan je voorstellen als die barrièrefunctie verstoord is, dat je meer vocht verliest en dat je dus ook een droge huid kan krijgen. En daarnaast is ontzettend kenmerkend dat deze mensen vaak een IgE-gemediëerde sensibilisatie hebben voor voedselallergenen of voor inhalatieallergenen. En de grootste risicofactor is eigenlijk erfelijk. Of het komt in je familie voor, zoals constitutioneel eczeem, of je hebt zelf aanleg, de constitutie of atopie voor eczeem. En hierin valt ook de term atopisch syndroom. Dat zijn mensen die zijn hebben een atopie, een aanleg voor astma, hooikoorts en voor COPD. En als dat ze tezamen noemen het atopisch syndroom. Nou, als je dan een patiënt voor je hebt, dan maak je natuurlijk in eerste instantie onderscheid of het nattend of droog eczeem is. En vervolgens willen we gaan inschatten wat de ernst is van het eczeem. Is het mild, is het matig of is het ernstig? En dit speelt een belangrijke rol in je therapiekeuze waar we het zo meteen over gaan hebben. Er zijn drie dingen waar we naar kijken om dit te kunnen indelen. We kijken naar eritheem, we kijken naar uitdeem en we kijken naar krabeffecten. En je ziet dat ze dan verwoorden als licht eritheem of matig eritheem of fors eritheem. En wat nou licht, matig of fors is, dat is ontzettend moeilijk om in zo'n college te beschrijven. Dat moet je zelf zien in de praktijk en er zelf een gevoel voor krijgen. Dus je moet ervaring opdoen met mensen met eczeem voordat je hier eigenlijk een hele goede inschatting over kan gaan maken. Maar dit is wel een manier om voor jezelf een soort houvast te geven. En dit is gebaseerd op de TIS-score. Eigenlijk hetzelfde. Ook hier kijken we naar de eritheem, uitdeem en krabeffecten en dat scoren we. Een 0 voor afwezig, een 1 voor mild, een 2 voor matig en een 3 voor ernstig. En zo kom je op een score tussen de 0 en de 9. Is die score 1 of 2, spreken we van een mild eczeem. Is die score 3, 4 of 5, spreken we van een matig eczeem. Is die score 6 of hoger, dan spreken we van een ernstig eczeem. Nou, als zo'n patiënt dan bij je komt, dan heb je natuurlijk een doel. Met name de jeuk is ontzettend vervelend voor mensen. En naast dat het heel vervelend is, houdt het ook nog eens in stand door het vele krabben. Dat krabben, ik kan me voorstellen, als je maar genoeg krab, gaat ook weer die barrièrefunctie van je huid kapot.
wat ook juist een van de kenmerkende factoren was van eczeem. Dus dat die klachten zo veel mogelijk en zo snel mogelijk verminderen. En dan wil je natuurlijk ook uiteindelijk een volledige remissie bereiken. Dus je wilt dat die roodheid weg is, dat het uitdeem weg is en dat de krabeffecten niet meer zijn, zodat iemand niet meer krabt. En als dat volledig in remissie is, wil je natuurlijk voorkomen dat het weer terugkomt, of dat het zelfs een ernstige exacerbatie gaat worden. En daarnaast is het goed om de patiënt gerust te stellen. Patiënten zitten vaak met veel vragen over eczeem. Is het gevaarlijk? Is het besmettelijk? Is het vies? Nou, daar moeten we natuurlijk uitleg over geven. Nou, als behandeling maak ik altijd een onderscheid tussen het niet-medicamenteus advies en het medicamenteus advies. En als we beginnen met het medicamenteus advies, is de informatie gewoon ontzettend belangrijk. Dus eczeem is niet vies, is niet besmettelijk. Want zoals ik al zei aan het begin, als we kijken naar die definitie, het is een steriele infectie, of een steriele ontsteking moet ik zeggen, geen infectie, waarbij er dus geen bacteriën en geen virussen bij betrokken zijn. Dus het is niet besmettelijk en dat is goed om te weten voor een patiënt. Hij kan dus niemand aansteken of ziek maken. Daarnaast is het ontzettend belangrijk om advies te geven over het gebruik van water en zeep. Er wordt geadviseerd om kort te douchen of baden. En normaal gesproken vraag ik dit altijd in de collegezaal van, nou, wat vinden jullie nou eigenlijk kort? En dan wordt er vaak gezegd, nou, misschien minder dan 15 minuten of minder dan 10 minuten. Maar wat we aanhouden is minder dan 5 minuten. Dus 5 minuten is eigenlijk de max tijd dat je mag douchen. En als je doucht, doe het dan niet te warm. Want ook een warme huid zorgt voor indrogen van de huid. En dat vele water natuurlijk ook. Dus we houden ongeveer 37 graden aan. En we gebruiken zo min mogelijk zeep, of we adviseren om zo min mogelijk zeep te gebruiken. Want ook een zeep zorgt voor indroging van de huid. Wat juist averechts zou werken bij iemand met eczeem. Tot slot zou nog overwogen kunnen worden om ongeparfumeerde badolie te gebruiken. Badolie is natuurlijk vettig en dat zorgt ervoor dat die huid wat minder droog wordt. En dat speelt eigenlijk ook wel een hele belangrijke rol in de medicamenteus advies om die huid wat vetter te krijgen. Dus daar komen we in de komende slides op terug. Daarnaast moeten we natuurlijk uitlokkende factoren vermijden. Denk aan irriterende textielen, dat is vaak patiëntafhankelijk. Zweetkleding waar zweet in zit moet je voor oppassen. Dat kan ook irritatie uitlokken. Dus dat soort dingen moeten we proberen te vermijden. Medicamenteus. Zoals je al ziet zijn daar een aantal dingen die we kunnen doen. De eerste twee, dus de indifferente middelen en de corticosteroïden lokaal, dat zijn de belangrijkste. En bij die overige drie, dus de antibiotica, de immunomodulatie en de antihistaminica, zou ik wat korter stil bij staan. Maar we beginnen bij de indifferente middelen. En de indifferente middelen, dat zijn de hoeksteen van de behandeling van eczeem. Je geeft dit altijd, ongeacht de ernst van je eczeem. Altijd wordt er een indifferent middel voorgeschreven. En dat doen we om die barrièrefunctie van de huid te herstellen. Ja, en waar kiezen we dan voor? Kiezen we voor de crème of kiezen we voor de zalf? Nou, daar komt dat nattend en droog om de hoek bij kijken. Bij een nattend eczeem wil je natuurlijk dat het wat in gaat drogen. En dan geven we een crème, want een crème is op waterbasis en je kan je voorstellen dat water dat verdampt en dat droogt in. Dus dan zorg je ervoor dat de huid ietsjes droger wordt, maar natuurlijk niet te droog. En bij een droog eczeem geven we juist een zalf. Een zalf is op oliebasis, dus dat zorgt voor wat vettigheid van de huid. En dit zijn dus de keuzes, dit zijn dus de argumenten voor het kiezen voor een crème of voor een zalf. Nou, welke kies je dan? Je hebt ontzettend veel crèmes en zalven, zelfs vetcrèmes. Nou, hier in de afbeelding zie je een aantal voorbeelden in oplopende vethoudendheid. En dit is lastig. En wat hierbij het makkelijkst is om dat gewoon te laten testen door de patiënt. Wat vindt de patiënt zelf het fijnst smeren? En wat werkt? Daar is niet één goed antwoord voor. Wel altijd in je achterhoofd houden natuurlijk voor een nattend geven. In principe een crème en voor een droog eczeem een zalf.
Het beste zou dus zijn als je in je eigen spreekkamer, als je vaak deze patiënten ziet, gewoon een paar testpreparaten hebt, zodat de patiënt in de spreekkamer even kan testen of hij zelf lekker vindt smeren. Sommige zalven smeren ontzettend vervelend en dan gaat je huid van glimmen. En bij sommigen is dat wat minder. Dus daar moet de patiënt zelf aan ondervinden wat hij prettig vindt en wat hij niet prettig vindt. Dus test dat. Maar schrijf dit altijd voor. Een indifferent middel is de hoeksteen van de behandeling van eczeem. Nou, werkt dat niet, dan kunnen we corticosteroïden geven. En dat doen we lokaal. Dus dat doen we ook in een zalf of crème, ook weer afhankelijk van een nattend of droog eczeem. Nou, wat doen die corticosteroïden? Het zijn ontstekingremmers. We hebben het al vaker over corticosteroïden gehad. Het zijn anti-inflammatoire, gaan verlagen de cytokines. Minder T-lymfocyten, minder macrofagen, dus anti-inflammatoire. En eczeem is een steriele inflammatie, steriele ontsteking. Dus dat werkt ontzettend goed. Daarnaast heb je de celdeling. Het werkt ook tegen jeuk, antipruriginoos. Wat een van de klachten is van eczeem, dus daar werkt het ook goed voor. En dat doet het omdat het ontsteking remt, ontsteking geeft jeuk. Dus corticosteroïden werken daar goed voor. Soms wordt het ook wel eens gegeven voor ernstig jeukende muggenbulten bijvoorbeeld. Dus wel off-label, maar kan. En tenslotte geeft het vasoconstrictie. Met name dat uitdeem wat ontstaat bij eczeem heeft natuurlijk te maken met de vasodilatatie door ontsteking. Vasodilatatie geeft meer vocht uittreden. Dus als je die vaten wat gaat contraheren, wat gaat samen laten knijpen, dan krijg je minder uitdeemvorming. En hier rechts zien we nog een keer de afbeelding van wat ze ongeveer doen. Dit is officieel een afbeelding van corticosteroïden en hun werking bij de luchtwegen. Dat zie je hierin terug in de airway smooth muscle. Maar het komt natuurlijk ontzettend overeen met de huid. Dus ook hier zie je al die ontstekingscellen die het remt. Dus daarom vond ik het toch nog een toegevoegde waarde om dit aan toe te voegen, deze afbeelding. Nou, welke corticosteroïden geven we dan? Er zijn heel veel soorten en we delen ze op in sterkte. En dan spreken we over klasse 1, klasse 2, klasse 3 of bij de dermatoloog wordt ook als klasse 4 preparaten voorgeschreven. En klasse 1 zijn de minst sterke en klasse 4 zijn de sterkste corticosteroïdezalven die we hebben. En het hangt dus vanaf de ernst van de eczeem, van het eczeem, welke klasse je gaat geven. Welke wanneer geeft, komt over een paar slides. Eerst wil ik nog wat kort vertellen over de bijwerkingen. Aangezien het lokaal wordt gegeven, zijn er ook met name lokale bijwerkingen. En dan moet je denken aan atrofie van de huid, dus verdunning van de huid. Striae en ook hypopigmentatie. En zelden zien we systemische bijwerkingen. En deze bijwerking, dus zowel die lokale als die al optreden, de systemische bijwerking, zien we met name bij de sterk werkende corticosteroïden. En ook met name pas als ze langdurig worden gebruikt. Dus de bijwerkingen zijn in die zin dosisafhankelijk. Hoe sterker en hoe vaker en hoe meer je geeft, hoe groter de kans op bijwerkingen. En dat heeft ook gevolgen voor waar je welke klasse corticosteroïde mag geven, en met name dat atrofie. Je kan je voorstellen dat je op hele dunne huid geen hoge klasse corticosteroïde zalf of crème wil gaan voorschrijven, want dan wordt de huid nog dunner, dat moet je niet hebben. Vandaar dat je in het gelaat of op de oogleden alleen maar klasse 1 of klasse 2 corticosteroïde mag geven. Dan valt op, oksels, liezen, genitaliën, dat hoeft niet eens per se hele dunne huid te zijn, met name de oksels niet, mag je ook maar een klasse 1 of klasse 2 geven en geen klasse 3 en 4. En dit heeft te maken met dat hier de huid op elkaar zit. Dus je hebt een soort occlusie krijg je. Dus je krijgt plooien waarbij huid op huid contact is. En als je daar tussen corticosteroïde crème of zalf smeert, dan zal het sterker werken omdat het niet aan de lucht kan ontsnappen. Dat noemen we occlusie. Vroeger werd het ook als gebruik bij mensen met eczeem. Dan smeerden ze de corticosteroïde bijvoorbeeld op de arm als het daar zat. En dan wikkelden ze dat in, waardoor de corticosteroïde dieper in de
huid kon doordringen. En dat kan dus ook gebeuren als je het in de oksels, liezen of bij, ja, met name de oksels of liezen kan smeert. Dus vandaar dat we daar niet een te hoge corticosteroïde doen, want het zou te veel bijwerkingen opleveren. Dan een vraag aan jullie. Wat zeker vaak wordt gevraagd. Stel, hè, vader zegt, ja, mijn zoon gebruikt fluticason voor zijn astma. Of ik zelf gebruik beclometason voor mijn astma, poederinhalator. Kan ik, of kan hij, dan nog wel zo'n hormoonzalf erbij hebben? Ik zit alleen maar aan de hormonen. Kan dat eigenlijk wel? Ik laat het nu heel even stilvallen, zodat je daar zelf over na kan denken. Of even op pauze kan zetten. Dan gaan we het zo erover hebben. Nou, als je jezelf een antwoord hebt bedacht. Het kan. Dus je kan zowel een poedertje geven voor astma als een hormoonzalf. En dat heeft te maken met dat ik net al eerder zei dat de hormoonzalf of crème zal nauwelijks systemisch opgenomen worden. Dat is die kans dus ontzettend klein. En datzelfde geldt voor de fluticason of beclometason, dosis aerosol of poederinhalatoren. Zoals ik ook heb vermeld tijdens het college over astma en COPD-medicatie. Dus je kan dit prima combineren. Je hoeft niet bang te zijn voor systemische bijwerkingen. Die kans is ontzettend klein. Je moet er wel over nadenken als de patiënt ook al systemisch corticosteroïden inneemt. Dan zouden natuurlijk wel bijwerkingen kunnen gaan verergeren. En bij systemische bijwerkingen van corticosteroïden moet je denken aan je glucosehuishouding kan op zijn kop gaan. Je kan osteoporose ervan krijgen, een verminderde groei, met name bij kinderen. Bijnierschorsinsufficiëntie, Cushing-achtige symptomen, dus ja, de brede nek, een ronde buik. Dus daar moet je dan voor oppassen. Maar als je poeder en een hormoonzalf gebruikt, dan hoef je daar niet bang voor te zijn. Die kans is ontzettend klein. Dan, hoe gaan we starten? Wat zijn de stappen die we zetten? Zoals ik al zei, het indifferente middel is de hoeksteen. Dus dat geven we altijd. Start altijd het indifferente middel 1, 2 maal daags. En ook na het douchen of baden. En als het op handen zit, na het handenwassen. En dan komt nu de ernst bij om de hoek kijken. Dus hebben we een TIS-score van onder de 3, dus 1 of 2. Dan spreken we van het mild eczeem zoals we hadden besproken. En dan starten we in principe met alleen dat indifferente middel. En dan geven we nog geen corticosteroïde. Heeft dat geen effect na 1 of 2 weken, dan gaan we het beschouwen als een matig eczeem. Matig eczeem is normaal gesproken een TIS-score van 3 of hoger tot 5. En dan starten we met zo laag mogelijk corticosteroïde om die bijwerking te voorkomen. En dan kan je een klasse 1 corticosteroïde voorschrijven 2 maal daags voor 1 tot 2 weken. En na die 1 of 2 weken gaan we het effect doornemen. Heeft het effect, dan ga je naar 1 maal daags en later afbouwen. Op het afbouwschema kom ik zo meteen nog terug. Heeft het geen effect, dan gaan we over naar een klasse 2 corticosteroïde 1 tot 2 maal daags voor 1 of 2 weken. En ook dan na 1 tot 2 weken gaan we het dus evalueren. Geen effect. Gaat het naar een ernstig eczeem effect, gaan we het weer rustig afbouwen. Het ernstig eczeem, die TIS van 6 of hoger, staat er met een klasse 3 corticosteroïde. En ook hier geldt geen effect. Effect afbouwen, geen effect, dan gaan we verwijzen. Bij de dermatoloog zou je misschien vaak anders zien. Die zien natuurlijk een hele andere populatie dan bij de huisarts, wat wij het jullie over het algemeen aanleren. Bij de dermatoloog wordt vaak gezien dat ze gewoon hoog starten en dat zo kort mogelijk geven. Dus je kan of step up, zoals in de NHG staat, laag beginnen en dan omhoog als het nodig is. En bij de dermatologie zien we vaak een step down, dus we beginnen hoog en we doen dat dan maar kort. Dat bevordert vaak de therapie trouw. Nou, hoe moeten ze dit dan smeren? Je gebruikt 1 fingertip unit per keer. Dat is zo, meet je af hoeveel je gebruikt. Want 1 fingertip unit staat voor 0,5 gram. En je hebt daar mooie schema's voor hoeveel fingertip units of vingertop eenheden je dan moet gebruiken voor bepaalde plekken per leeftijd.
Dus zo zie je, als je de voorzijde van de romp wilt behandelen van een volwassen iemand, dus boven de 10 jaar, heb je zeker 7 vingertop-eenheden nodig. Wat neerkomt om 3,5 gram. En zo kan je ongeveer bijhouden hoeveel corticosteroïd je in een week gebruikt. Want je mag niet boven een bepaalde max uitkomen. En je ziet dat het bij kinderen onder de 2 jaar veel minder mag dan bij volwassenen. Wat natuurlijk op zich best logisch is. Dus gebruik die vingertop-eenheden in deze tabel om te bepalen hoeveel corticosteroïd je per keer per aangedane deel moet gaan gebruiken. En dan is natuurlijk de vraag, hoe moeten we dit gaan smeren tezamen met de indifferente middelen? Nou, er wordt geadviseerd dat daar minimaal een uur tussen moet zitten. Dus je smeert je corticosteroïd op en je moet een uur wachten voordat je je indifferente middel kan smeren. Dus stel, we zeggen we moeten 's ochtends je corticosteroïd en 's avonds, dus 2 maal daags, wat we zagen in de vorige slide. Dan moet je dus 's ochtends je corticosteroïd in even opsmeren en een uur later pas je indifferente zalf. En dan de rest van de dag mag je ook nog steeds je indifferente crème of zalf doen, bijvoorbeeld als je in de middag hebt gedoucht. En 's avonds, dan moet je dus eigenlijk 2 uur voor het slapen, of 1,5 uur voor het slapen, moet je al je corticosteroïd van de avond opsmeren. Dan wacht je nog een uur en dan doe je je indifferente middel. Waarom doe je het nou niet direct voor het slapen? Nou, als je het opsmeert en je gaat daarna direct in je bed liggen, nou, dan is de kans natuurlijk zeker dat je door je beddengoed, dat je het gewoon eraf haalt en dat het daardoor niet goed werkt. Wat je hierdoor ook wel kan voorstellen, is dat het best wel lastig is voor een patiënt om zich goed te houden aan die voorschriften. Het is best ingrijpend om 's ochtends te smeren, een uur later weer, de hele op de dag naar handen was bijvoorbeeld als op je handen zit, en 's avonds 1,5 uur tot 2 uur voor het slapen gaan smeren en dan daarna 1 uur weer gaan smeren. Dat is best intensief. Dus wees je ervan bewust dat de therapietrouwheid niet altijd even hoog ligt. En daardoor dat het effect soms tegen kan vallen. Maar om dus echt maximale resultaten te behalen, moeten ze dat wel doen. Waarom zit dat uur ertussen? Nou, je kan je voorstellen als ik direct na het insmeren met de corticosteroïd mijn indifferent middel ga gebruiken, dat je het dan verdunt. Dus je gaat het eroverheen smeren of je smeert het weg zelfs, je corticosteroïd. Nou, dat gaat natuurlijk niet werken. Dus dat moet eerst goed intrekken en daarna pas je indifferente middel. Dat over de corticosteroïden. Soms ontstaat er ontsteking of infectie, secundaire infectie van je eczeem. Er komt een bacterie bij, je kan je voorstellen, die barrière is kapot, dus die huid is natuurlijk gevoelig voor ontsteking, voor infectie. En met name zie je dan vaak dat er een Staphylococcus aureus bij zit. Nou, gebeurt dit, dan zie je vaak pustels, crustes, korsten en purulent exudaat. En dat noemen we dan impetiginisatie. Als het kleine plekjes zijn, dan hoef je daar niet zoveel mee te doen. Dan kan je dat expectatief behouden. Maar soms moet je daar dan antibiotica voor geven. En in principe doen we dat lokaal, ook met een zalf. We geven fusidinezuur voor. Dus dan combineer je je fusidinezuur met je behandeling voor het eczeem. Dus je mag dat tegelijkertijd toedienen. Doe je in een week. En daarna ga je kijken hoe het ervoor staat. Blijft het aanwezig of is het echt een ernstige secundaire infectie van het eczeem? Dan moet je natuurlijk systemisch antibiotica geven. En dan kan je denken aan fluoxacilline, welke jullie ook kennen, van de huidinfecties als een cellulitis of een erysipelas. De cellulitis wordt ook veroorzaakt door een Staphylococcus aureus. En de fluoxacilline is daar een goed antibioticum tegen. Nou, sommige mensen, zoals ook in de casus, hebben ontzettend last van jeuk. En je kan dan misschien bij jezelf ook op bedacht hebben dat je tegen jeuk soms wel eens antihistaminica geeft, dus histamineremmers. Nou, daar is deels bewijs voor. Voor de niet sederende antihistaminica is daar eigenlijk onvoldoende bewijs voor. En voor de sederende is er wat voor bewijs voor, maar niet heel veel. En daarom geeft het alleen als er echt verstoring is van de nachtrust door de jeuk. En dan dat sederende zorgt dat je gewoon iets meer slaapt, dat je wat slaperiger wordt.
En die antihistamine zorgt voor iets minder jeuk. En dan dat samen zou ervoor zorgen dat je nachtrust beter moet worden. En dan hebben we verschillende antihistaminica. Ik heb hier twee als voorbeeld gezet. Promethazine bijvoorbeeld, die geef je op basis van lichaamsgewicht. Kan je ook aan kinderen geven. Maximaal 25 milligram voor de nacht, AN, antinoctum. En hydroxyzine bijvoorbeeld kan je 25 milligram geven. En die geef je alleen aan de volwassenen. Dus promethazine kan je ook voor bij kinderen geven. Nou, er zijn nog een aantal andere therapieën. Bij sommigen misschien bekend is de tacrolimus. Dat is een calcineurine remmer. Die remt bepaalde cytokines die betrokken zijn bij de ontstekingsreactie. Ook al in het tabelletje te zien waar de corticosteroïden iets op doen. En deze worden eigenlijk alleen gegeven in de tweede lijn. En die worden pas gegeven als de standaardtherapie met corticosteroïden en het indifferente middel. Als dat niet voldoende werkt. Werkt dit allemaal niet, dan zou je nog systemisch immuunmodulatie kunnen geven. Dan moet je denken aan de azathioprine, methotrexaat, cyclosporine. Dat geeft dus ook echt bij alleen ernstig eczeem, want dit zijn niet zomaar middelen. Ze hebben veel bijwerkingen, hebben veel invloed op het leven van mensen. Je moet vaak lab prikken, denk bij methotrexaat en leverfuncties. Dus hier kies je niet snel voor. Dan moet het echt ernstig atopisch of constitutioneel eczeem zijn. En tenslotte kan je nog fototherapie geven. Dit wordt eigenlijk ook alleen in de tweede lijn gedaan door de dermatoloog. De NRG raadt hier overigens niks over aan. Nou, terugkomend op de casus. We hadden Pieter van 9 jaar met sinds 2 weken die klachten. Die heeft erg jeuken. En matig erythema en krab effecten. Dus wat we hieruit kunnen ophalen is de ernst van het eczeem. En dan wil ik jullie vragen om nu voor jezelf een uitwerking te maken van deze casus. En dan kunnen we daar zo meteen bij stil gaan staan. Dus ik ben nu heel even stil. En dan kan je het filmpje op pauze drukken. En dan gaan we daarna weer verder. Nou, als we goed naar die casus kijken, dan zien we dat er een matig eczeem is en krabeffecten. En ik hoop dat jullie daar ook uit hebben gehaald dat we dan spreken van een matig eczeem. Bij matig erythema scoor je al 2 punten op de TIS-score. En met krabeffecten scoor je ook nog een punt, dus dan zit je sowieso al op 3 punten. Dus je TIS is al 3 of hoger. En in ieder geval onder de 5, want er zit nergens ernstige klachten. Dus we hebben een matig eczeem. En zoals je in de tabel kan aflezen in een van de slides hier, dat je dan start in principe met een klasse 1 corticosteroïde. 2 maal daags. En dat gaan we 1 tot 2 weken proberen. En dan gaan we dat herevalueren. Werkt het niet? Prima. Gaan we naar 1 maal daags en afbouwen? Werkt het? Of werkt het wel? Gaan we naar 1 maal daags? Werkt het niet? Dan gaan we door naar een klasse 2 corticosteroïde. Dat is alleen qua corticosteroïden. Natuurlijk moeten we ook de hoeksteen van de behandeling geven. Dus een indifferent middel, een crème of een zalf. Nou, uit de casus was het niet heel goed op te maken of het nou een nattend of droog eczeem is. Over het algemeen is een crème, smeert dat gewoon wat lekkerder dan een zalf. Maar ik keur in dit geval allebei nog wel goed hoor als je het hebt gekozen. En wij kwamen hierop uit. Dan is hydrocortison, cetamacogol crème. En dan het aantal aanbrengen, dus 2 maal daags en de cetamacogol wat vaker. En dat mag ook tussendoor zo vaak als die prettig vindt. En dan willen we hem graag over 1 tot 2 weken terugzien of even bellen om te kijken hoe het gaat. Als je gekozen hebt voor een antihistaminicum, dat zou natuurlijk ook kunnen. Maar ik denk dat het een goede keuze is om eerst dit te proberen. Zeker aangezien hij zelf nog niks heeft geprobeerd. En je wilt een kind natuurlijk liever zo min mogelijk medicijnen geven. Dus het is niet fout als je het wel had gedaan. Maar ik denk dat het beter is om het nog niet voor te schrijven. Pas als dit niet gaat werken, zou je daar echt over na kunnen gaan denken. Nou, zou ik het over 1-2 weken terug en het is goed gegaan, dan wil je natuurlijk gaan afbouwen. Ik had jullie al beloofd om een afbouwschema te laten zien. Dit zijn de 2 voorbeelden die worden benoemd in de NAG. Je hebt er een bovenste, dat is de basisafbouwschema. En je hebt de onderste, dat is het snel afbouwschema.
Nou, het verschil zit dus in de snelheid. Wanneer kies je nou voor de een, wanneer kies je voor de ander? De regel is dus dat als je eczeem snel is verbeterd of weg is gegaan, zeg binnen 3, 4 dagen, dan mag je ook snel weer afbouwen. Heeft het al langer geduurd, dan moet je ook wat langer afbouwen. Dus het hangt er puur van af van hoe snel is het verbeterd op basis door je corticosteroïd. Waarom doen we dit? Nou, je bent bang voor een rebound effect, dus je bent bang dat het weer heel snel terugkomt als je het te snel stopt. En je moet toch altijd rekening houden dat het toch wat systemisch is opgenomen, dat het de functie van de bijnieren wat heeft overgenomen, die corticosteroïden. En als je dan in één keer stopt, dan zou je theoretisch een bijnierschorsinsufficiëntie kunnen krijgen. Nou, dat gebeurt ontzettend weinig, maar dat is wel een van de redenen om dit wel goed en met aandacht te doen. Dat was het eigenlijk over eczeem. Ik hoop dat jullie hier wat van hebben geleerd. Het is dus een ziekte die niet besmettelijk is. Het is een niet-infectieuze ontsteking van de huid. We geven in principe als hoeksteen de indifferente middelen. Een zalf bij een droog eczeem. Een crème bij een nattend eczeem. En soms moeten we dan een corticosteroïd bijgeven. Ik hoop dat jullie wat aan hebben gehad. En dit is het einde.